Welkom in Marta's Atelier. In deze video heb ik het over het verschil tussen retoucheervernis en slotvernis. Je moet weten dat olieverf droogt door oxidatie van de olie. Dus de olie in de verf reageert met zuurstof uit de lucht. En dit leidt tot een langzame uitharding van de verf. Wat speelt hierin een rol? Dus bij droog en mooi weer wordt het droogproces versneld, terwijl bij nat en koud weer het vertraagd wordt. Ook sommige pigmenten drogen sneller dan anderen. En ook het gebruikte medium speelt een rol in de droogtijd en eveneens de gebruikte olie in de verf. In een vorige video had ik het over olie wat gebruikt wordt in bijvoorbeeld titaanwit. De safloerolie droogt heel wat trager dan bijvoorbeeld de lijnolie in deze verf. Je moet maar eens zien naar deze video's. Eens de verf droog, dan brengen we op ons doek of een retoucheer of een slotvernis aan. Wanneer we het nu hebben over retoucheervernis of tussenvernis, wat zijn daar nu de eigenschappen van? Wat kunnen we ermee? In de eerste plaats kan je ingeschoten plekken in je schilderij behandelen. Dus het zijn van die matte plekken wat je soms vindt in je schilderij. En wanneer je daar retoucheervernis op zet, dan worden die matte plekken weer glanzend. Als ook de kleuren worden opnieuw naar boven gebracht, dus je kleuren worden weer intenser. Het laat ook je doek verder ademen, dus het sluit het niet volledig af, waardoor er verdere oxidatie mogelijk is en dus verdere droging van je olieverf. Wat kan je er nog mee of wat kan het nog? Wel, je kan er opnieuw over schilderen. Dus wanneer je het aanbracht en je denkt plots van, goh, ik wil hier en daar nog iets aanpassen, dat is mogelijk met retoucheervernis. Je kan het verwijderen met terpentine of terpentijn en het heeft een korte droogtijd. Wanneer je slotvernis dan vergelijkt met de retoucheervernis, wel, een heel groot verschil natuurlijk. Het woord zegt het zelf, slot, het zet je werk op slot. Het sluit je werk volledig af van de zuurstof. Dus er is geen verdere oxidatie meer mogelijk. Dus er is geen verdere droging meer van je olieverf. Het beschermt je werk zo tegen vuil, vocht en verkleuren. En deze laag maakt het ook mogelijk dat je het werk met een vochtig doek kunt reinigen. Het geeft wel een langere droogtijd dan retoucheervernis. En een heel belangrijke, het is niet meer overschilderbaar wat je met retoucheervernis wel kon. Dus wanneer je nog iets wil veranderen nadat je slotvernis opbracht, wel, dan ben je eraan voor de moeite. Je kan het verwijderen met terpentine, maar ik zou het niet aanraden om dit zelf te doen. Ik zou dan eerder naar een professioneel iemand gaan, die dus op professionele manier deze laag kan verwijderen. Nog een verschil tussen retoucheer en slotvernis is dat je retoucheervernis kan aanbrengen 4 tot 6 weken nadat je het hebt geschilderd. Dus wanneer het handdroog is, om een slotvernis aan te brengen, daarmee wacht je toch beter
1 jaar. Breng je vernis nooit te dik aan, dus steeds een dunne laag aanbrengen, zodanig dat deze makkelijk droogt. En wanneer je met een spuitbus werkt, begin nooit met spuiten op je doek, maar steeds naast je doek, zodanig dat je geen spatten krijgt op je doek. Ziezo, beste mensen, dit was een heel summiere uitleg over het verschil tussen retoucheervernis en slotvernis. Hopelijk vonden jullie dit interessant en tot in een volgende video. Dag!